Yo mensen, wij gaan vandaag weer op vakantie. Wij gaan lekker naar Centerparks in Drenthe, geloof ik ergens. Ik weet niet precies hoe het heet, maar ook met een lekkere nieuwe camera. Want eerst had ik de GoPro Hero 6, maar nu hebben wij ook lekker de Hero 7 en daar film ik ook mee. Kijk, dit was de Hero 6. En nu hebben wij, ja, hij is nou even uit het hoesje, want ik film hem nou mee. Maar die hebben nou ook, en hij heeft ook allemaal dit, en dan dat hij dan niet meer trilt of zo. Dus helemaal goud, ik zou zeggen. Let's go in de auto en we rijden er gewoon even lekker heen. Eerst even stokbrood aan natuurlijk. Jongens, we zijn er. Eindelijk. Ik zie al het glijbaantje dat erbij zit. Ik ga hem nog niet laten zien. Want jullie moeten maar gewoon lekker afwachten tot we een keer gaan zwemmen. Want dat gaan we ook zeker weten doen. En we gaan hem even naar de receptie. Gaan we even zoeken. We weten niet waar dat is, want we zijn er nooit geweest. Dus ja, een gekke zoektocht wordt dit. Hoi jongens. Dit is de glijbaan. Boven is hij nog meer, maar dat ga ik niet laten zien. Haha. Kijk, bij deze zijn wij. Sandeur. Mooi. Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta get it right. Keep your eyes on the prize. Girlfriend, you gotta get it right. You gotta want it with all your mind. We lopen bij de bowlingbaan. Dat ziet er zo uit. Best wel mooi. Maar dat gaan wij vandaag niet doen. Dat gaan wij een andere keer doen. Dus dat wordt zeker mooi. Timo, jongen. Bluff dat jij even een balkje gooit. Mij ook niet bellen, het is goed. Doe het niet aan, hè. We zitten dus buiten. Oh, rustig aan. Op een picknickbankje. En hier zijn allemaal waterfietsen en kano's en zo. Die kunnen we misschien ook wel huren, maar ik weet niet of dat we dat gaan doen. Dus eigenlijk, ze zeggen dat je niet mag aanraken of mag voeren, maar je mag wel vissen. Dat staat er niet bij. Ready? 1, 2, 3, go! Hey! Hey, pak hem over. Hoe oud zijn jullie?
paardje wel omhoog. Hij gaat niet heel soepel. Hij stoot je kop. Hadden jullie hierop gezien willen worden, jongens? Dat is een fan. Maar moeten we in de rente zitten? Oh, hij wil niet meer. Hij stopt zo mee. Hij hapert af en toe, jongen. Hey. Hoe lang gaat het nog door, joh? We zijn weer lekker buiten, we gaan even de auto op het park rijden en dan gaan we naar ons huisje alvast. We kennen er nog niet in, maar dan staat onze auto in ieder geval daar alvast. Wat gaan we nou doen? Nou mensen, we zijn er hè. Kijk, dit is ons huisje. Hey Timo, hey, hè, hij is al binnen. Timo jongen, hoe kom je binnen al? Hoe kom je binnen al? Door het raam geklommen. Ja echt? Nee, door het raam. Wat fuck, maar even, dit is ons huisje. Twee of ja, één verdieping erbovenop, zeg maar. Ja, aan het water. Oh, hier is de deur. We konden pas vanaf 3 uur in het huisje. Nou, ik zal eens even kijken hoe laat het is. Het is pas 2:50. We hebben een kaaskamer. Nou, hier was ik dus, hè. Dit is de achterkant. Dus we kunnen die deur altijd opengooien. Die kunnen we ook altijd opengooien. We kunnen altijd weer in het water zwemmen. We kunnen buiten zitten en we kunnen ook bommetje maken, zo te zien. Ja, ik moet het dan ook een keer gewoon doen. Ja, maar het is hier niet zo diep. Ja, dat weet ik. Huh, waar ben ik nou? Ik ben op mijn kamer. Nee, helemaal niet. Mijn kamer. Niet dus. En hier hebben we Timo's kamer. Oh, hier is de overloop. Hier is Timo's kamer. Kijk, die bedden hebben we aan elkaar gezet voor Timo. En Timo heeft de wifi al uitgevonden. Deze die zit op slot. Er zit waarschijnlijk ketel en zo in. Hier hebben we de trap naar beneden. Hier hebben we de voordeur. Ja, dat mag jij doen, bed opmaken. Doe me niet aan. Wat is dit? Oh, dit is de play. Timo, ik heb je wc gevonden. Hier mag jij op zitten, Timo. Ja? Oh, hier is de meterkast. Deur de neffen. Zo, op slot dan mij. Hier is hun kamer. Hey. Oh, hier hebben we een badkamer. Kwaliteit, een badje en alles. Hallo, nog een spiegel. En wat hebben we hier? Een kelder met een stofzuiger. Stofzuiger? Nee, dat was ik ook niet van plan. Dan hebben we hier de woonkamer. Mooie tv. We hadden al een HDMI-kabel meegenomen voor mijn laptop. En dan gaan we vanavond film kijken of morgen of zo. En hier hebben we dan banken, kast, stoelenke, toffelke, de keuken, ook niet te vergeten. Het is nu 2:52, mooi. Over een uur mochten we eigenlijk pas in het huisje, maar ja, dikke scheid. Allemaal kutzooi wat bij een keuken hoor. Hey, sensei, oh, hey. Dat hoef ik toch niet, dat vind ik niet lekker. En de woonkamer toffel, hè. Hebben we nog meer? Ja, hele mooie ophaalbrug, geweldig schilderij. En dan kunnen we hier naar buiten. Dus ja, dan gaan we even Timo van mijn kamer aftrappen. Timo! Ben je goed, hè? Timo! Ik heb jouw bedden goed, leg op jouw bed, ja? Ja, dan moet je wel hierheen komen, hè? Hè? Ik zal wel hierheen. Nee, ik heb het al erop gelegd. Ga mijn bed al eens opdekken? Ah, je bent. Ga je mijn bed opdekken? Dat is lief. Timo, dat is lief. Dat is lief. Oké, we zijn ruzie aan het maken over wie. Ik ben munt. Wat is. Dit is munt, of dit is? Dit is munt, hè? Ja. 20 cent is munt. Ja. Dit is kop, hè? Ja, ja, ik ben kop. Ik ben munt. Jij kop? Ja. Jij bent munt. Ja. Ja, ik laat hem gewoon vallen op de grond, hè? Ja. Dan zeg je aan je. Kop, hè? Kop. Munt! Yes! Ja, munt! Ja, munt! Kijk! Hey, Timo! Doei! Oh, Timo, wat ligt het bed toch fijn, zeg! Timo, wat ligt het toch fijn?
pretend that we are dancing like the... Dus die ophaalbrug is van onze fotograaf, die heb je kunt laten zien straks. Dat is deze. Van de brug afspringen. Nee. Oké, we hebben een of andere fucking grote fiets hier. Sturen. Dan moet je keihard trappen, hè? Kunnen jij dat sturen? Waar gaan we heen? Ik weet niet. Oké, die kant. Waar ben je dan? Ja, nee, die kant. We rijden naar binnen, daar. Hoe gaan we hier uit dan? Nee, we gaan hier naar rechts. We gaan hier wel naar rechts. Ja, helemaal goud. Rechts. Ja, links. Rechts. Woe! Ja, kom, trappen, ja. 1, 2, gaat goed dan maar. Ja. Goed. Nou kom jongens, trappen. Ja, hartstikke goed. Ja, laten we maar even een uurtje gaan fietsen, ja, toch? Een goed idee, hè? Kom, ik denk, dan mogen jullie lekker fietsen. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. Ondertussen zijn we weer lekker op ons park, zeg maar. Gaan we rond fietsen. Ja, hé, hey, let maar ook eens. En hey, remmer. Ik doe al 2 minuten, maar ik ga bijna niet. Helemaal niet. Dat doen we niet aan, hè. Zo, dat was lachen. We zijn weer terug in het huisje. En wij gaan gewoon met, ja, hij deed net de boter erin. Dus dat zal lekker smaken. Nou jongens, ondertussen zijn we al echt, hoe lang, een uur of zo al wel, hè? Ja. En we zijn weer lekker aan het braaien, zoals je kan zien. En heel die rand zit weer helemaal vol spetters. We hebben nou zo'n ding en dan kan je ook met zo'n pannetje. Dus dat is gewoon kapot handig, want dan ken je gewoon zo'n broodje met de kaas erop. En dan kan je dan in je pannetje leggen of spekjes of zo. En dan kan je gewoon hieronder schuiven en dan wordt er ook gebraaid vanaf de bovenkant of zo. Is gewoon lekker. Yo mensen, ik weet niet of dat je mij kan zien. En het is nou iets van 11:50 geloof ik. Dus ik ga maar eens naar bed. En morgen wordt een mooie dag, want wij gaan lekker naar Wildlands. Ik weet niet of dat je het kent. Dat is een dierentuin. Met een pretpark erbij. Ik weet niet hoe groot het is of hoe klein. Ik weet het allemaal niet. Maar daar gaan we in ieder geval heen. Dus ik zou zeggen, houdoe. Oh yeah.